Ja. Hi, ik ben Nicky en ik ga vandaag vertellen over de zeehavens van Amsterdam en de productie. Kijk u eens even. En dan laat ik dat gewoon allemaal zien. Ja. Zeehavens van Amsterdam was vroeger ook nog eens een knooppunt. Moet wel een Kim, vertelt u hier meer over? Vertellen over de zeehavens van Amsterdam. De zeehaven van Amsterdam is een knooppunt van goederenvervoer over water, weg, spoor en door de lucht. Per jaar passeert zo'n 100 miljoen ton goederen de havens. Daarmee is het de vierde haven van Europa, na Rotterdam, Antwerpen en Hamburg. Er komen 9000 zeeschepen per jaar uit 44 landen en ook nog eens 1000 riviercruiseschepen. Zeehavens Amsterdam is de grootste benzinehaven en cacaohaven ter wereld. In totaal werken er 65.000 mensen. Zeehavens Amsterdam is 30 kilometer lang en bestaat uit Amsterdam, Zaanstad, Beverwijk, Velsen en IJmuiden. En Kim vertelt meer. vertellen over de oude boten die vroeger in de haven lagen van Amsterdam. Dit zijn de boten die vroeger werden gebruikt. En dit zijn de gereedschappen Nu komen we aan bij de haven van Amsterdam. De zeehavens Amsterdam. Wat? De zee.